De tweede wedstrijd die we voor u hebben uit de U18-competitie was een topper. De klassieker tussen Robin Hood en Transvaal in de U18-klasse. Robin Hood gekleed in hun traditionele rood-groene outfit en Transvaal in het groen. Dit is een vrije trap voor de ploeg van Transvaal. De bal wordt daar gekopt en een fantastische save van doelman Rosano Saling. Robin Hood gaat hier weg. Transvaal verdedigt niet voldoende uit. En de bal komt voor de voeten van Daryl Seifenhoff. En hij scoort, passeert Demelso Belgrave. 1-0 voor Robin Hood. Doelpunt van Daryl Seifenhoff. Prachtig gedaan. En hier denkt Transvaal gescoord te hebben, maar het blijkt buitenspel te zijn. Geen doelpunt dus. En Robin Hood komt hier op 2-0 via de speler Kero Dalfour. Kero Dalfour brengt Robin Hood op 2-0. Fout in de verdediging bij Transvaal. Transvaal hier in de aanval. En het is een lelijke sliding van Daniel Panka. Was zijn tweede gele kaart. En uiteindelijk rood dus. Robin Hood moest verder met 10 man. Transvaal kreeg kansen om de achterstand te reduceren. Om zelfs op gelijkspel te komen. Dit is de speler Nathan Graven. Die stuit op Saling. Hier weer Graven in balbezit. En hij stuit weer op doelman Rosano Saling. En Robin Hood wint dus uiteindelijk met 2-0.